Goedemiddag allegere. Welkom bij de eerste uitsturing van Dynamiek in Gariep. 5 dagen live televisie hier van het Oud Unicumplein. Ik ben Sietse Kobus, jouw gastheer voor deze 5 dagen. Ik vast in de alle uitsturingen is Jochem, uw kok. Jochem, wat zit er hier in de pannen? Mierskip, maait iets op. Jet heerlijk. Mijn oerballen en kroetboter. Jet heerlijk. Past echt geweldig bij uw thema. Want het thema voor jou is echt de mierskip. Die we nou oer nice. Door deze eerste uitsturing van Dogget van in Dwarp is Gariep totaal ontregelen. Om alle term- en pinine klachten adequaat aanpakken te kennen, had dokter in zo'n haast een nieuwe praktijkruimte installeren in een stil plakje 4 uur te boren. Tegen de smedes had zijn dat er de 100 jaar als actief muzikant volmeidje wil beloofd en heer. Dat betekent dat er na 30 jaar mat, want hij had zo wat 20 jaar om toeter in West. Maar die prestatie wil er in Guinness Book of Records komen. Theo Timmermans, de beste keeper van Nwadden, gaat in daverend tempo ta op de hoogste prijs die het van het hier in het Friese voetbal woen wordt. Want hij staat bij topklasser Harkemasse Boys in de goal, als die om elkaar KNVB-beker speelt. En ze zit al in de kwartfinales. Morgen peteer met Theo Timmermans en Renske Hedder. Nevens wetenschappelijk onderzoek is Gariep het dorp met de meest dwarszame huwelijken van Friesland. Het percentage skierings bedraagt je 5, wil het landelijk op 40 leidt. En de gemiddelde huwelijksduur in Gariep zit op 24,9 jaar. Het landelijke is 14,3. Om dit dorp wat beter bij de tijd te krijgen, komt je mij kwatten een vestiging van een skieringsmediator. En daar besluit nou dit. In Gariep wordt bij elk barn een quiz organiseren. Dat is nog een rest van het jeddersa bloeiende, gereformeerde jongelingsverenigingsleven. En dus ook aan in deze uitsturing een quiz. Zul me niet doen. Dit weer het nice van Joet. Jochem. Mierskip meid iets op. Wat maakt me daar nou bij vaststellen? En wat gaat een sap nou mijn mierskip te krijgen? Nou, mierskip maait iets op, dat had te krijgen met de mierskip. Je hebt verschillende soorten mensen. Je hebt mensen die ligt je op een siepel en mensen die ligt je op een wortel. En zo hebben we dat eigenlijk ook met de sap. Dus ik maak je een sap dat van wortel en celery, bloemkool, eigenlijk van alles wat. En zo is deze sap eigenlijk ontstaan. Dus ik ken deze sap eigenlijk vergelijken met de mierskip van Gariep. Ja, zo is het begin. Nou, hartstikke mooi. Nou, we dag over eten hebben, hoe gastvrij is Gariep eigenlijk? Dat hebben we van de morgen uitzacht. Je wordt bij in Gariep om te zien hoe het met de gastvrijheid van Gariep stelt is. We zullen eens zien of we ergens een kop koffie, een stukje ballen of een pilsje krijgen kunnen. Goedemorgen. Wij zijn van Dynamiek in Gariep en wij komen te zien hoe gastvrij het Gariep is. Wij vragen dus af of wij bij jou een kop koffie kunnen komen drinken. Nou ja, kom dan maar eens op zitten. Oké. Wij zijn wel aardig gastvrij hoor. Dank u. Wat een breed wie je kies. Wie dat het is, breed en breed. Boete. Wat een prachtig mooi hoes. Ja, heel mooi huis. Ja. Jo ben je hier, hoe lang ben je hier? Wij zijn hier haast zo'n hier. Hoe is het aan de moe? Ja, oké. Dit smaakt het wel, hè? Smaakt het, hè? Ja, dit smaakt Ja. het best. Nou, wij gaan verder. Hartstikke bedankt. Jo bent hartstikke gastvrij. Graag. En waar ben je ons in? Hoe gastvrij is Gariep? Dat zullen we uitziekje nou we de dag binnen. Goedemorgen SFV-man. Goedemorgen. Wij vragen dus al hoe gastvrij het Gariep is. Heel gastvrij. Wij wonen wel een drapje. Nou, dat mag kennen. Ja, lekker. Nou, hartstikke Je had de bedankt. hand met vrij, dus dat wordt niks. Kan wie weer even verder? Ken jij maar even van Ja, de nou, dank u wel. Nou jongens, hartstikke mooi. Ja, het beste maar Ja, hè? de groet, nee. Jo. Hoe gastvrij is Gariep? Dat zullen we uitziekje nou we de dag binnen. Wij zijn van Dynamiek in Gariep. Wij zijn aan het kijken hoe gastvrij Gariep is. Ja, En wij vroegen ons af of we hier een stukje brood konden eten. is wel prima, maar ik ben met opruiming bezig. Nou, dat maakt niet uit. Dat maakt niet uit. We gaan gewoon.
Je was aan het opruimen, hè? Ja. Moet je nog stofzuigen? Ja. Dan moet je niet groot rood maken. Volgens mij er nog niet in thuis. Als ze bij me thuis, als ze er net eten. Eten dan! Nou. Dat is net gastvrij. Hoe gastvrij is Gariep? Hoe gastvrij is Gariep? Hoe gastvrij is Griep? Het is dus mij vallen. We gaan een pilsje gaan, we gaan een stuk koeken gaan, we gaan een PSI gaan, we gaan een kop koffie gaan. Helemaal top. Griep, dank u wel. Jo zocht in Gariep is elke nieuwe welkom. In de volgende quiz kom je meer te weten over dit gastvrije volkje. Je lammet hoe die. Ja, deze quiz, goeie dag mensen, deze quiz die gaat over hoe goed ken je de Garieper Mienskip. Ik stel een vraag en onze kandidaten Griet de Boer en Hinne Smedes die matten sissen of de stelling heger of leger is. Waar is Griet de Boer? Griet die is hikke en tijn in Gariep, had dus al 56 jaar kennis oer Gariep. Hinne Smedes is internationaal skietsriochter, is op protte mooie plakjes west, maar vindt Gariep nog steeds het mooiste plakje van de wereld. Ze worden ondersteund door een beren enthousiast publiek. En we gaan daarom los met de eerste vraag. Vraag nummer 1. Gariep telt 2000 inwoners. Is dat heger of is dat leger? Let de machine op de bordjes. Het is leger. Het juiste antwoord met wijze 1940 inwoners. In het nog maar een punt bij en Griet natuurlijk ook. In het zwembad in Gariep gaat 174.000 liter water. Mag dat heger of leger wijzen? Het is heger, want er gaat 220.000 liter water in. Dan gaan we terug naar vraag 3. De stand is nog steeds 1-1. Hoeveel verneemde kunstschilders hadden er in Gariep wennen? Hoeveel kunstschilders hadden er in Gariep wennen? Is dat heger of leger? Hoeveel kunstschilders hadden er in Gariep wennen? Is dat heger of leger? Die vraag klopt niet. Oh ja, hoe... Sorry. Er hadden 3 verneemde kunstschilders in Gariep wennen. Is dat heger of is dat leger? Let er nou zien. Heger. Het is inderdaad heger. In Gariep had 4... In Gariep had namelijk 5 kunstschilders wennen. Namelijk Pieter Pander, Klaas en Gosse Koopmans, Jan Hoosteens en Pier Verdema. Voordat het eten nou ontbrandt, gaan we nou eerst naar Jochem en Sietseta. Wat leert hoe Gariep? Jochem, ging nou weer hoe naar die. Wij best nog maar douane. Ja, sinds ik ben nu even aan het snijden. En de grieters even snijden voor de sop. En weet je wat heel belangrijk is? De meeste mensen die snijden gewoon door mij wat met de vingers ervoor. Ja, want dit lijkt me nou gevaarlijk als dit doest. Maar sure, dat is het helemaal. Hè. Je moet altijd rekening mee houden dat je de vingers een beetje roen hebt en de tong erachter. En dan kan je het eigenlijk wel blind snijden. Dat kan je zo zien. Dus dan rennen die vingers geen gevaar? Dan rennen ze geen gevaar. En het belangrijke is altijd even de tong erachter houden. En dan ga ik nou even een tip. Want ik ga ondertussen even de bouillon opzetten. Mijn koolvlees erin. En je kent het in die pannetje. Er komt al je kom uit. En dat zijn de eiwitten van de vlees. En als je een beetje heldere bouillon horen willen, dan moet je even die eiwitten die moet je daar even uithalen. Zo van deze sap uit, dit vlees uit. En dan hoor je een heldere bouillon. En dat is heel belangrijk om een mooie, heldere gemeenschapssap te maken. Nou, dat is wel een ding wat we wat maar kennen, want Dat is ik even denk een dat tip. de meesten dat net weten. Daarom. En hoe snij ik weer verder? Ja, succes aan mij. Dan Dank u gaan we wel, nu van culinair talent naar muzikaal talent.
Dus uw jong en liedjeschrijver Roelof Koopmans zong een van zijn nijste lieden, Sebere Brood. Er lijkt sneeuw op een mooie winterjoen. Het is koud en de vrouw is zo stil. Ik zit bij het ruit met mijn eigen dicht. Die vlucht voorbij had ik bij die bin. Schrik van het loerenstoom in naar me neemt. Maar even ik in mijn eigen brood. Vier dreamen over een land vol van liefde. De eenheid en nimmer had zien gemis. Dit mij maar dromen over het bestaan van deze vrouw. De warmte en nimmer had zien gemis. Prachtig, Roelof. Mijn safvolle emoties, jong. Tegen tank. Heger of leger? Hoe zit dat nou eigenlijk in Gariep? Kevin borrel wat? Helpen we het paardje sniervrij te meidje naar het mat? En is die wat noffelijk wijnen? Jo Lammert, hoe nee die? Welkom waarom in de finale van het Meanskipspel Heger of Leger. De tussenstand is nu 2-2, dus het belooft een spannende eindstrijd te worden. Griet, kist trouwens nog de druk een beetje aan? Ik hoor je. Oh, ik ben heel wat wend op toneel. Mooi. We hebben 100 Gariepers vregen naar hun mening over het dorp. En daar hebben we nu een aantal stellingen over. De eerste stelling. 80% van de Gariepers zoenen hun hele leven in Gariep wenje willen. 80%. Is dat heger of leger? Het is leger. 70% van de Gariepers. Gaan we over naar vraag 2. 50% van de mensen die we vregen vindt dat rodden oer oren mensen erbij heert. Is dat heger of leger? Dus 50% vindt dat je rodden maaien. Het is leger. 45% van de mensen vindt dat dat kan. Allebei er een punt bij. Gaan we naar vraag 3. 80% vindt het leuk als mensen onverwacht bij de del komen om koffie. Is dat heger of leger? 80% van de mensen. Het is heger. Het is zo'n 80% van de gerieper mensen. Je mag alle keren een punt erbij. Griet, vind je het leuk als mensen bij die onverwachts om koffie komen? Ja, dat wel. Dan komen we morgen bij de deel. We gaan naar de volgende vraag. 30% vindt dat je badskip mast doen in eigen dorp. 30%. Is dat heger of is dat leger? Heger. Het is inderdaad heger. Maar liefst 58% van de mensen vindt dat ze badskippen mast in eigen dorp. Dan komen we bij de laatste vraag. En nou moet je hem net zeggen heger of leger, maar je moet een getal nemen. Hoeveel mensen vindt in Gariep dat er genoeg te doen is voor jong en oud? Ik zal de vraag even herhalen, want het is de finale vraag. Hoeveel mensen vinden dat er genoeg te doen is voor jong en oud in Gariep? Hinne. Percentage? Ja, een percentage, ja. 70%. Hoeveel denkt je ook, Griet? Ik denk van 80.
Het is maar liefst 90%. Daarmee wordt de eindstand. Daarmee wordt de eindstand. Daarmee wordt de eindstand 6-4 voor Griet. En Griet is dus de winnaar van onze eindquiz. Van harte lokwees. Meidje champagne iepenje. Nou. Griet van het lokmeenske succes. Dan gaan we weer naar Jochem. Want Jochem, hoe ligt het? Is het eten haast klaar? Oh, 4 hinnen. Ik ben even de laatste denkjes ondergang. Even. Zo, dat is altijd het oudmaatje van de sap. Dat maakt het mooi. En ja, de versiering wil ik wat vanzelf. Even de peterselie hak even vinsnien. Maar wat bieslook, dat komt er even op. En zo is quiz. Meisje die zal even de sap hoor. Dus ik schep het nog even op. Het is een heerlijke, lekker gevulde maidsap worden. Dit is wat oorder uit een pakje nou. Dit is heel wat oorder uit het pakje. En we gaan mooie fleurige kop. Goeie stekken vlees erin. Eens had ik krijg ik al. Ja. Saai maar Vandaar die eiwitten vanzelf, hè? Juist. En een lekker kopje vol. Heerlijke meerskipsap. En zo, dat breng ik even naar uw gasten toe. Die zitten ik al onder een champagne ook wel. Alsjeblieft. Dan pak ik daar even de ballen erbij. Wat oerballen. Maar wat kruidenboter. Zo, nou maak je maar even keuren. Als het goed smaakt. En als je het goed keurt had, dan ik hier een grote pannen vol maken. Dus dan ben er aan ik dan wel mensen die dat een proeven willen, die kunnen dan even bij me langskomen. Dank u wel. Dan wacht ik even met de zon. Ik hoek je een stukje Griet, want ik moet zo naar weer wat zeggen. Hè? En ondertussen, die kruidenboter die ga ik maken met bieslook, peterselie, peper, zout en wat citroensap erin. Puur natuur. En wat knoflook zelf. Nou, de sap nemen. Ja. En dan zult hij proeven. Ja. Dit is lekker, Jochem. Mooi. Dit is heerlijk. En de bol smaakt echt goed. Goed. Jo Sugar, de kop is er al. Jo Sugar hebben we even goed inzicht in onze meerskip kregen. En we hopen dat Jo ervan genoten hebben. Wie in elk geval wil. Zo morgen vooral weg, want morgen krijg je het ongrijpende verhaal van 2 topsporters die de top krijgen net helle gaan. Ik zeg dat het champagne weer, dat ik doe het feest in. En we maken morgen maar weer even een griep zien. Goeie jongen wensen en morgen. Zeker dat steen hoorde hij van mijn dream in het begin van een moon. Door jest mij net, ik praat in mezelf en ik denk van betere tijd. Zullen boeten het Rijn, de dieren binnen gries en nimmen je het in mij zijn. En wat doe ik als graaf, dat stoot mij herinneren, geen koers door Chesterwegen onder het tegenslaande hemel. En wat doe ik als graaf, dat stoot mij herinneren, en niemand meer. Ik voel dat stoot mij herkost. Valt iedereen ik hoor hetzelfde paard. Het paard waar ik daar net van weet. Maar bij mensen ben de zoen, het verlangen hij. Zo volle dremen, zo broden zwaren. Je haakt af
Maar nee, hak het veel, dat is toch zo'n wijze beest. En wat doe ik dus graag, dat is toch mij herinneren, geen koet, voor tussen de wegen onder een Tesla demo. En wat doe ik dus graag, dat is toch volle meer van mijzelf, met mannen litten en mijn besteed. Wo das toch mij herkomt. Altijd ben ik over hetzelfde paard, het paard waar ik hij net van wil. En wat doe ik dus graag, de stoel mij herinneren, geen koet, tot zuster wegen onder de Tesla demo. En wat doe ik dus graag, de stoel vol meer van mijzelf, mijn dwalen litten en mijn besteed. Wo dat toch mij herkomt. Ik wist jou maar denk waarom, ja hij wil maar keer mij om. Zie me sinds toen ik die voor. Denk nou net dat het mij neer doet. Ik neem die mij naar de dij van Mol. Ik neem die mij naar de dij van Mol.